Ze nemen het de Friese paradox. Gemiddeld hebben de Friesen wat minder geld te besteden dan de rest van Nederland, maar toch worden ze gelukkiger. Een van de verklaringen daarvoor is de Friese mierskip. Aan de ene kant wordt er meer om elkaar omzien, en aan de andere kant is meer het gevoel dat ze ergens biased. Maar voor sommige mensen is die Friese mierskip dan net veel genoeg. Die willen nog meer in verbinding staan met oor. En daarom richten ze een eigen mierskip. En dat hebben ze hier niet, in Serhuizen, bij het land van één. We gaan samen eten. Willen jullie ook er staan nog wat spullen meenemen? Ja, tuurlijk. Ziet u, de beste van de initiatiefnemers van het land van één. Dat klopt. En waarom ben je met toen mooi begonnen? Nou, wij hier eigenlijk, het lijkt u zo mooi om in een groep te wonen. En dan Mijlkwander, zoals een tuin, ja, Mijlkwander onderhouden. En dan moest toen Mijlkwander opzetten. Mijlkwander leven en werkje en Vartelkwander zwartje. En zo is het eigenlijk ontstaan. Hebben we zelf mij per oren deze boerderij kocht. Nou, kom binnen. Wauw. Dit is de kamer. Maar en is dit gemeenschappelijke kamer? Nee, dit is privé. Dit is van mij en Theo. Oké. Wij wonen hier. Nou, dan is dit onze keuken. Waardoorhal en er is nog een hal. Met de ruimtes van de oren en boven. En we hebben deels gemeenschappelijk en deels privé. Kijk ik een beetje als een stel studenten? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, dat zien ze meestal wel eens vaker van het krijgt een studentenhuis. Ja. Ja. En de gezelligheid natuurlijk, hè, met z'n allen. Nou, dat is uw wc- en douchehokje. Aha. Kijk een beetje als op een camping. Ja. Dat is de boomgaard, zeg maar. Fruitbiemen. Nou, nu is de geiten. Dat jet eigenlijk bij zijn plak, maar is toch beesten op zo'n plak. Want je zit hier nou 8 hier. Ja, klopt. Hoe is dat om met 6 mensen in een mierskip te waaien? Dus haast een relatie, net 1 op 1, maar haast een relatie met Sijs. Met Ja. Sijzen. Dus, Inderdaad. ja. Dus dat had ik wel een poos kunnen worden dat we moesten landen, zeg maar. En alle kwamen wennen en afspraken van, nou, wat is het wel, wat is het nest, hoe volle haast de rekening melk kwam er. En, maar we hebben alle keer hetzelfde doel. En dat hulp is gewoon om, als er problemen of issues weer, om gewoon terug te gaan. Want wij wennen hier met z'n Sijzen. Dus we moesten het wel wat er spelen. We moesten eruit komen met z'n allen. Hoe ben je jou bij deze mierskip te landen gekomen? Highway. Nee, heel kwad. Ik ga een hele zware burn-out gehad. Daar heb ik nog steeds les van. Ik weer in die tijd nog trouwd en ik kon net met thuis wezen. Alles wat er in huis en om huis gebeurde, dat werd te volle. Het lukte gewoon net. Ik kon die prikkels net hebben en iedereen moest op het chin rennen. Dus mijn baan en mijn vrouw hier geen leven en ik hier daar eigenlijk ook geen leven. Maar er ging auto tot de straat heen en ik vleende net tot het plafond heen. Dus, en je vindt hier dus de rust? Ja. Maar je hebt toch hier natuurlijk van alles te gerden, hè? Ja. Hoe is dat? Wel goed, want het is zo. Het is hier is het eigenlijk een radartje. Iedereen had zijn eigen kwaliteiten en iedereen had daar zijn verantwoording in. En op het moment dat het hulp nodig was, dan vreeg ze het naar. Dus eigenlijk had ze net zo volle. Hoeft net alles zelf te doen. In principe gaat gewoon iedereen hier zijn eigen gang met de verantwoordelijkheid die dat had. Het is maar idyllisch zit hier, hè? Gezellig, net? Nou, je geniet er wel even van, dat zul je wel, hè? Ja. Eten heb ik aan mij. Je doe je medaille voor? Ja. Voor dit gevoel, samen delen, samen genieten. Dat is wat wij fijn vinden om te doen. En wat de oren denk ik fijn vinden, maar dat... Ja, dat vinden wij fijn, jongens.